We gaan nu alle figuren die jullie bekomen zijn in die cirkel bespreken. Jullie krijgen allemaal, of toch verschillende van jullie, een andere cirkel. En jullie bekwamen normaal gezien ook allemaal een andere figuur. Zo is er iemand onder jullie die een regelmatige vijfhoek bekwam. Als we even tellen hoeveel driehoeken je daarin kan herkennen, dan zijn dat er vijf. Als we nu elk van die hoeken, elke hoek M dus eigenlijk van die driehoeken gaat meten, dan kwam je normaal gezien uit op 72 graden. Daarmee gaan we eventjes aan het rekenen gaan. Als je nu 5 keer die 72 graden neemt, dus 5 maal 72 graden, hoeveel bekom je dan? De goede rekenaars die zijn al lang uitgekomen bij 360. En die raakt er niet helemaal op. Dus 360 graden. Doe dit nu voor alle mogelijke hoeken die er gevormd zijn. En eventjes een tip, dat zijn een vijfhoek, een zeshoek, een zevenhoek, een achthoek, een negenhoek en een tienhoek. Succes!